Hier de Duitsers die in hun poging om nog tijdig weg te kunnen komen gevangen werden genomen door de mensen van de NBS. Dit gebeurde op de Soensterdiek bij de afslag naar Kolmervon, waar nu nog een monument ons aan de jaren 40-45 herinnert. De film gaat over de bevrijding van Noord-Eerst-Friesland. Van het verjaaien van de laatste Duitsers, en de aankomst van de geallieerden en het feest daarna. En dan de koffie. De Canadese soldaten brachten de echte koffie mee. En de vrouwen van Dokkum en Nieuwezijlen waren best bereid er een kopje van te zetten. En natuurlijk mochten ze ook zelf proeven. En het was wel eventjes wennen, na zoveel jaren surrogaat gedronken te hebben. De film is makkelijk door de huid van Jan Numan. Zijn huid wie maar zijn camera overal bij. Maar ja, hier is langzamerhand wel zijn contacten, hè, waar wij mee omgaan. En Zadwan, wist hij waar hij bij was. En ik al binnen de beelden 20 jaar oud, ze zorgen nog altijd voor een soort herkenning. Nou, ik vind het heel net of beleef je het weer. Hè? En krijgt dat weer de bedoeling. Mensen vinden het heel belangrijk. Elke keer blikt ik in deze tijd heen dat het gewoon altijd heel goed speelt. En dan met 20 jaar vonden we het wel extra mooi om dit zo te doen. Want hoe verneem je nou aan de mensen dat het speelt? Ik jaar onder verzwaring, ik wil dat mensen onrustiger wezen kennen. Meer dromen bijvoorbeeld, maar sowieso er volle meer mij elkaar oha. Exantig hier na het eind van de oorlog roept het nog altijd een soort emoties op. Eerst dat gevoel van oorlog maar die bevrijding, hè? Dat gevoel, dat was onvoorstelbaar zo mooi, zo heerlijk. Ja.